Zorgzaam en CZ roepen Zeeuws-Vlamingen op. Ga niet naar het ziekenhuis in Knokken, maar gewoon naar Terneuzen. Als je wil dat de voorzieningen op peil blijven, dan zullen we er met z'n allen wel gebruik van moeten maken. En verder in deze uitzending. Nostalgische muziekboerderij te koop. En is er iemand die Tian de Vries kan verslaan? Goedenavond. Als de inwoners van Zeeuws-Vlaanderen de ziekenhuiszorg in eigen regio willen behouden, dan moeten ze naar het ziekenhuis in Terneuzen gaan en niet naar Knokken. Dat zeggen Zorgzaam en de grootste zorgverzekeraar van Zeeland, CZ. Het grootste probleem vormt het weglekken van patiënten naar AZ Zeno net over de grens in Knokken. Veel Zeeuws-Vlaamse patiënten gaan daarheen omdat ze dan minder lang hoeven te wachten en omdat ze in Knokken meer servicegericht zijn. Maar dat betekent wel dat er minder patiënten naar Zorgzaam gaan, waardoor dat ziekenhuis in Terneuzen in de verdrukking dreigt te raken. Enerzijds hebben mensen de vrije keuze om over de grens hun zorg te consumeren. Anderzijds, als mensen dat heel veel doen, zet dat ook de zorg voor onze Vlaamse burgers onder druk, omdat we daarmee het aanbod minder goed in stand kunnen houden. Het wegtrekken van de patiënten uit Zeeuws-Vlaanderen naar Knokken, naar AZ Zeno, dat vindt u geen goede ontwikkeling? Dat zet de houdbaarheid van de zorg op langere termijn onder druk. Ik praat erover verder met zorgverslaggever Jannes Goedbloed. Jannes, hoeveel Zeeuwen gaan er nou naar AZ Zeno? We hebben alleen cijfers op dit moment van de spoedeisende hulp van een jaar geleden. En daar is het aantal Zeeuwen bijna verdubbeld in 3 jaar tijd. Van bijna 870 in 2020 naar bijna 1700 vorig jaar. En waarom is het dan zo populair daar in Knokken? Ja, het is vooral heel erg toegankelijk, hè? Want je kan er bijvoorbeeld terecht zonder tussenkomst van een huisarts. En met de huisartstekort en de sluiting van de huisartsenpost in Oostburg is dat voor veel mensen toch wel echt een drempel geworden. Dus als ze in Knokken direct terecht kunnen, ja, dan zien veel mensen dat toch echt als een voordeel. Maar Zorgzaam kan al die wegtrekkende patiënten op dit moment niet echt goed gebruiken. Want het ziekenhuis staat onder grote financiële druk. Vorig jaar hadden ze een verlies van 11,5 miljoen euro. En daardoor zag Zorgzaam zich genoodzaakt om nu 14 miljoen euro te gaan bezuinigen. Ja, dan komt het op zijn zachtst gezegd niet echt goed uit als al die patiënten wegtrekken naar België. Want ja, dat is slecht voor de toekomst van het ziekenhuis. Het zou heel erg zonde zijn, denk ik, als Zeeuws-Vlaanderen zonder een organisatie als Zorgzaam zou komen te zitten. Dat lijkt mij onbestaanbaar. Zorgzaam en CZ doen daarom ook een oproep aan alle inwoners van Zeeuws-Vlaanderen. Ja, als mensen zelf kiezen om de zorg in Zeeuws-Vlaanderen te consumeren, dan maakt dat ook de levensvatbaarheid van de zorg groter. Dus dat is een keuze die mensen zelf dagelijks kunnen maken. Als je wil dat de voorzieningen op peil blijven, dan zullen we er met z'n allen wel gebruik van moeten maken. Zorgzaam staat heel hoog aangeschreven als het gaat om de kwaliteit van zorg en de persoonsgerichte zorg die wij hier leveren. Dus inderdaad zou ik zeggen, kom vooral ook naar ons toe. Ja, Jannes, gaan de inwoners hier naar luisteren, denk je? Ja, nou, misschien dat er mensen hierdoor over de streep getrokken worden om dan toch naar Terneuzen te gaan, in plaats van bijvoorbeeld Knokken. Maar ik kan me ook voorstellen dat als ze voor een ingreep sneller in Knokken terecht kunnen dan bij Zorgzaam, dat die kortere wachttijd dan toch zwaarder weegt. Nou, ze hebben het in ieder geval geprobeerd. Dankjewel. 6 verdachte drugsuithalers en een ronselaar stonden vandaag voor de rechtbank in Middelburg. Tegen hen zijn gevangenisstraffen van bijna 2 tot 2,5 jaar geëist, deels voorwaardelijk. Een 43-jarige eigenaar van een visrestaurant in Rotterdam wordt als de ronselaar gezien. Hij zou een eigen kookuithaalploeg hebben. Bij zijn restaurant zijn deze zomer 2 explosies geweest en dat zou te maken hebben gehad met misgelopen partijen cocaïne. In deze zaak zijn er veel verdachte dingen, zei het Openbaar Ministerie vandaag tijdens de zitting. Van valse e-mails dat er op het schip in de Vlissingse haven gewerkt moest worden, tot moeren op het schip die niet aangedraaid waren, maar drugs werden niet gevonden. Morgen gaat de zaak verder. De buurtbus op Zuid-Beveland kreeg vandaag zijn 50.000ste passagier. Sinds 10 jaar rijden vrijwilligers met kleine bussen door Zuid-Beveland om ook mensen in de kleinere dorpjes van A naar B te brengen. Dan ben ik bijvoorbeeld naar Kattendijk. Dan zit maar heel weinig passagiers soms. En als er dan één is, dan zeggen ze toch, ja, ik ben blij dat ik ben, anders kom ik niet weg. Niemand? Wel. Ja, zij wil erin. Heeft u ook wel eens momenten dat er niemand is om op te halen? Ja, vooral de bus naar Kattendijk. Dan heb je wel eens dat je de hele rit heen en weer niks hebt. Wat voelt u daar dan bij?
Ja, jammer. Maar ja, dan die ene die er dan weer wel is, die is dan weer blij dat je er bent. Wat Hoogerwerf betreft dus op naar de volgende mijlpaal. Bluff, Danny Vera, Surrender en vele andere Zeeuwse bands repeteerden jarenlang in de varkensstallen van Henk Vos in Oost-Soeburg. Na meer dan 30 jaar komt daar nu een einde aan, want boer Vos heeft zijn muziekboerderij te koop gezet met pijn in zijn hart. Begin jaren 90 moest boer Vos een ander doel voor de varkensstallen zoeken, omdat het boeren hem te weinig opbracht. Hij zette een advertentie in de krant dat de stallen te huur stonden en al snel was het raak. Dus ik zei tegen mijn vrouw, er wil een man komen die wil muziek maken. Ze zei, je bent toch niet gek? Die zei, dan vliegen de rammen eruit. Is er positief uitgevallen. Want ik bedoel, er waren ook mensen die wou komen sleutelen. Nou ja, je accepteert ze gewoon in het begin. Maar dat bijhouden hoor. En aan het einde van het liedje hebben ze geen poen. Ja, dan zit je. Ik bedoel, daar word je niet vrolijk van. Van de muzikale talenten wordt Vos wel vrolijk. En voor hij het weet oefenen er wekelijks verschillende Zeeuwse bandjes bij hem in de achtertuin. Inclusief grote namen. Ja, dat is natuurlijk Bluff. Hè. Ja, die zat hier op een gegeven moment. En dat vond ik gelukkig meer ziel doen. Mijn vreugd zeg ik altijd. Maar het houdt binnenkort op. Vos kreeg afgelopen mei een herseninfarct en wil zijn levenswerk aan iemand anders overdragen. En dat valt hem zwaar. Verschrikkelijk. Het allerergste is voor de muzikanten. Dat was het ergste dat ik een nacht in die ambulance dat ik daar lag. Had dat fout gehad, hoe moet het dan? Waar moet hij daar naartoe? Het zou heel mooi wezen dat dit door kan gaan. En dus hoopt Vos dat de volgende eigenaar zijn muziekboerderij door kan zetten. Wie stopt kickbokser Tian de Vries uit Borselen? Het is een vraag die steeds vaker klinkt in de kickboxwereld. Zaterdag verdedigde de Vries met succes zijn wereldtitel bij vechtsportorganisatie Enfusion in de gewichtsklasse tot 88 kilo. Hij vocht tot nu toe 25 wedstrijden, 23 daarvan won hij op knockout en verliezen deed hij nooit. Ik wil gewoon echt een keer goed uitgedaagd worden. Gewoon dat ik de eerste keer gewoon keihard neerga. Een laatste ronde knockout nadat ik zelf een keer ben neergegaan. Of zo lijkt me heel vet. Hoe zie jij dat, Luc? Ik ga liever uit mijn lijkplaats laat. Slecht voor zijn hart. Een kickbokser die bijna smeekt om een klap van zijn tegenstander. Grootspraak? Niet in het geval van Tian de Vries. De tweevoudig wereldkampioen van Enfusion weet nog steeds niet wat verliezen is. Want tot nu toe stapte hij altijd als winnaar uit de ring. Ja, het is wel heel vet. Het is wel, kijk, ongeslagen. Niemand heeft mij kunnen verslaan. Cruiserweight! Ik zou het ook niet heel erg vinden om een keer te verliezen. Ik denk, om de beste vechter te worden moet je soms tegenslagen krijgen. En van een verliespartij leer je denk ik meer dan van een winpartij. Maar wie kan Tian, bijnaam Tarzan, de Vries nog aan? Tegenstander Peter Verhaag wankelde zaterdag al in de eerste ronde en moest in de tweede ronde uiteindelijk opgeven. Weer een overwinning op knockout en nog altijd ongeslagen. Heel veel mensen dachten dat dit misschien wel mijn eerste verliespartij zou worden, maar het was niet heel lastig. Om heel eerlijk te zeggen denk ik dat ik iedereen zwaar plat sla in Enfusion. Dan wordt het misschien tijd voor de volgende stap. Liefhebbers zouden de Vries dolgraag zien vechten tegen de besten ter wereld. Bij Glory, de organisatie waar ook Rico Verhoeven kickbokst. Het talent uit Borselen werd eerder dit jaar al benaderd. We waren wel in onderhandeling een tijdje. En ik weet zeker over een jaar gaat dat contract 3 keer zo dik zijn. Ik word alleen maar, mijn marktwaarde stijgt alleen maar. Dus het is ook hun gemis weer, weet je. Ze hadden me beter misschien een open contract kunnen geven eerder. Maar ja, dat weten we waarschijnlijk ook wel. Het prestigieuze Glory wilde de Vries exclusief aan zich binden. Maar dat zien coach en pupil dus niet zitten. De Vries en Verheijen bewandelen samen hun eigen pad. Dat draait niet alleen om geld, maar ook om het avontuur. Een open contract staan we maar voor open, maar hij echt maar 3 keer mag vechten per jaar. Dat is echt veel te weinig voor hem. En 5 keer per jaar ook. En dan is het nog in Antwerpen, Rotterdam en Amsterdam. En dan keer geluk en in Duitsland. En verder kom je niet. En nu vecht hij in Japan, dan vecht hij in Rusland, Dubai, voor heel de wereld. Dat is toch meer het avontuur beleven ook van het kickboksen. Wat moet 2025 voor een jaar worden voor jullie? Ja, alles overnemen. We gaan nog bekender worden. We gaan sowieso 3 belts bij Enfusion pakken. Zeker ook 2 bij K1. Ik wil ook een belt bij de Karate Combat pakken. En ja, er gaan gewoon veel dingen gebeuren, man. We gaan gewoon keihard werken en keihard vechten.
Op 14 december debuteert Tian de Vries in Japan bij de K1. Dat is de grootste vechtsportorganisatie van Azië. Een koude dag vandaag, 6 graden, veel wind. Maar er vielen ook een paar winterse buien. En tijdens die buien lag de temperatuur nog een stuk lager. Ook vanavond kan het nog glad zijn door natte sneeuw of hagel. Morgen een stuk droger dan vandaag met ook meer zon. Er valt nog een enkele regen- of hagelbui. Maar van die winterse buien zijn we nog niet af. Overmorgen zijn ze er weer. Ja, en daarna wordt het weer helemaal anders. Voor het weekend hebben ze het alweer over 16 graden. We gaan het zien. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.